kwam zo naar buiten gereden. En toen keek ik en toen dacht ik, oh mijn god, wat is hier gaande? Ja, want het stond helemaal blank in het Ewout en Elisabeth Gasthuis. Oh nee, dit is echt erg. Door een gebroken waterleiding leek het wel alsof het regende in het pand. Verschrikkelijk. Ze vlogen alle kanten uit, de zusters. Mevrouw de Rooij zit gisteravond rustig televisie te kijken als ineens de stroom uitvalt. Toen dacht ik, nou, ik haal een zuster. En toen in de gang, toen dacht ik, oh jee, hoogwater. Als je deze beelden ziet, verwacht je het niet, maar zo ziet de gang er nu alweer uit. Alleen de lift is nog kapot. Bewoners hebben het over het algemeen zijn vrij rustig gebleven. En vonden het zelfs soms ook wel een spektakel. Ja, een aantal mensen vond het natuurlijk ook spannend. Maar ja, dat is uiteindelijk wel wat er is gebeurd. Het was, ja, rotwerk voor die meiden als je ze zo zag op de blote voeten. Maar toch ook wel weer een leuke belevenis. Het was gezellig. Ja, echt.